Ik ben te druk. Ja, dat ken ik. Ken ik. Zeggen dat je druk bent. Roepen dat je druk bent. Vooral heel hard roepen dat je druk bent. Oh, druk, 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 druk. Oh, ik ben zo druk, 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 druk. Maar ja, druk. Wat is nou druk? Wat is nou druk zijn? Weet je wat het is? Iedereen op de wereld, iedereen krijgt 24 uur per dag. Iedereen. En of je nou de president bent, of dat je nou de conciërge bent, of dat je nou glazenwasser bent, of dat je nou een of andere top of de top ondernemer bent, of je nou een docent bent, of je nou een kind bent, iedereen krijgt 24 uur. En die 24 uur mag je zelf invullen. Het is niet zo dat je maar 2 uur per dag krijgt en de rest van de wereld 24 uur per dag. Dus hoe kan iemand als een president, als een top CEO van Facebook, Amazon, bol.com, weet ik veel wat. Hoe kunnen die mensen ook druk zijn? Meer gedaan krijgen? En hoe kan het dan zijn dat jij jezelf te druk vindt? Ik denk dat je niet te druk bent. Ik denk dat je verkeerde prioriteiten stelt. Als ik even naar mezelf kijk en mensen zeggen, oh, je bent wel druk, hè? Oh, ben je druk? Dan denk ik, ik ben niet druk. Ik doe veel. Ik doe veel omdat ik dat wil. Ik ben niet druk. Want weet je wat druk is? Druk is onder druk staan. Hoge druk, hè? Pressure, druk. Diamanten worden gevormd onder hoge druk. Een autoband staat onder druk. Dat is druk. Te veel in een te kleine ruimte. Dat is druk. He, stel, ik heb voor 10 uur werk liggen en ik krijg 8 uur op een dag. En ik probeer die 10 uur in die 8 uur te krijgen, terwijl ik al weet dat het niet gaat lukken. He, stel, ik moet 10 uur video maken en ik krijg 8 uur krijg ik ervoor. Dan weten we allemaal, dat gaat niet lukken. En dat is te druk. Dat lukt niet. Dus te druk zijn wil dus eigenlijk zeggen dat je te veel moet doen in te weinig tijd. En als ik dan even naar mezelf kijk, dan denk ik van, ik ben niet druk. Ik heb veel te doen. Ik wil ook veel doen. He, dat is ook de andere kant. Ik kies ervoor om veel te doen. En dat kan overkomen als dat ik te druk ben, maar ik ben niet te druk. Maar wat het ook is, een kwestie van prioriteiten stellen. Dus goed kijken van, hey, welke dingen zijn nou voor mij belangrijk? Welke dingen wil ik nu aan gaan werken? Die onzin, die troep, die rommel, die herrie, die filter ik er allemaal uit. En weet je wat één grote stoorzender continu bij mij ook is, die blijft terugkomen? Social media, internet. Dat ik even denk, oh, even wat opzoeken. Nou, dan kom ik weer uit op een pagina, Facebook, en voor ik het weet zit ik te scrollen. Dat is mijn duurste tijd. De tijd dat ik in één keer begin te scrollen. En dan moet ik mezelf erop betrappen, waarom ben ik aan het scrollen? Ja, maar nog even één, dan nog twee scrolletjes en dan stop ik ermee. Dat, ik ben niet druk. En mensen zeggen, die roepen, oh, ben druk, zijn ook de mensen die het meest weten te vertellen over anderen. Dat zijn ook de mensen die zeggen, hey, heb je het nieuws gezien, dit, dat, zus en zo? Hé, hey, zag je trouwens laatst op Instagram dat die en die... Die weten alles. Die weten je alles te vertellen. De mensen die zeggen, ik ben druk, dat zijn de mensen die ook het meeste weten van anderen. En dan zou ik mezelf eens afvragen, waarom heb je al die informatie nodig over anderen? Ben je dan echt zo druk? Of roep je maar gewoon hard, ik ben druk, zodat je succesvol overkomt? Of indrukwekkend overkomt? Of dat mensen dan denken, oh ja, is druk. Oh, is een druk persoon, die heeft altijd heel veel. Nee, ik geloof er niet in. Ik geloof er niet in. Je bent niet te druk. Je stelt de verkeerde prioriteiten. Weet je wanneer je druk bent? Als je een alleenstaande moeder bent en je hebt 3 kinderen of 4 kinderen. Dan heb je druk. Dan moet je heel veel doen in een korte tijd. En als niemand je dan komt helpen, dan heb je druk. Maar zelfs die moeders lukt het om te zorgen voor 3 of 4 kinderen. Het is echt niet aan het einde van de dag, nou ja, 2 kinderen is goed gelukt. Eentje heeft niet gegeten vandaag en die vierde, ja, die ligt sinds dinsdag al met de vieze luier. Ja, het is nu zaterdag. Ja, te druk, lukt niet. Zelfs die mensen, zelfs die alleenstaande moeders, die redden het om alles gedaan te krijgen. Kwestie van prioriteiten stellen. Die zitten echt niet de hele dag te scrollen met de gedachte, oh die luier, oh nee, eerst even scrollen. Prioriteiten stellen, want ik moet wel alles weten. Prioriteiten stellen. Nummer 1.
echt nummer 1. Op het moment dat je zegt tegen jezelf, ik ben te druk daarvoor, stel de verkeerde prioriteiten. En naar alle waarschijnlijkheid, bedoel ik niet verkeerd, weet je heel veel van andere mensen. Heel veel van andere mensen.